Goedemorgen allemaal. Het is vandaag vrijdag, dus tijd voor een nieuwe weekvlog. Ik ben al opgemaakt, nog niet aangekleed. Niels zegt nog even in bed, want die werd vanmorgen om ik weet niet hoe vroeg wakker met poep, overal poep. Dus die moest onder de douche en toen was hij natuurlijk klaar wakker. En we willen zo naar het Nijntje Museum. Alleen online zijn de kaarten al uitverkocht, dus ik heb geen idee of je dan nog aan de deur zeg maar nog gewone kaartjes ook kan kopen of niet, maar dat gaan we merken. Zullen we even brieven voor meneer. En verder een beetje het huis aan kan maken vandaag en vanavond komt een vriend van Sven eten. Ja, verder niet zo heel veel spannends. Afgelopen week had ik natuurlijk vakantie, dus was heel gezellig met Niels. Maar de laatste twee dagen of zo is hij weer in de mood voor tandjes. Dus echt kwijlen als een dolle en gewoon niet heel erg blij. Dus dat was weer een beetje minder. Maar gisteren was hij gewoon naar het kinderdagverblijf en ik was alleen thuis. All by myself, ja, met Mittens dan. Was heerlijk. Ik heb ook gewoon bedacht dat ik gewoon niks ging. Ja, ik heb wel twee filmpjes opgenomen, maar verder gewoon niks. Want ik dacht, anders ga ik weer de hele dag dingen doen. Ik moet gewoon een keer op mijn kont zitten. Dus dat heb ik gedaan. Morgen schijnt het heel glad of zo te worden. Ik weet het niet. Misschien dat ik nog even ga sporten ergens. I don't know. Misschien dat we eindelijk schaatsen. Misschien dat we eindelijk kunnen schaatsen. Dat zal het weekend nog niet lukken. Vier jaar geleden dat we voor het laatst geschaatsen hebben. Is dat zo? Oh. Ja. Misschien dat het lukt. Ik hou niet zo van gladheid. Ik vind schaatsen wel leuk, maar ik bedoel, ik hou niet zo van gladheid op straat. Ik ben meer voor windsport, zeg maar sneeuw op windsport, dan dat ik hier sneeuw wil. Ja, nou, de dag kan beginnen. Het Nijntje Museum was vol, dus daar gaan we morgen heen. Dus nu maar even voor het lunchje. Niels heeft met Sven weer stil. Zo, nou, wij lopen nu terug naar de fietsen. Het is altijd, zeg maar, buitenvloggen is heel ongemakkelijk. Maar in een cafeetje vloggen is het allerongemakkelijkst. Maar goed, anyway, het Nijntje Museum was uitverkocht, helaas. We waren al een beetje bang, we hadden het al op de site gezien. En toen was mijn batterij leeg buiten. Maar goed, anyway, het Nijntje Museum dicht. We hebben daarna even boodschappen gedaan. Nu nog even het huis stofgezogen, gedweld, opgeruimd. En nu ga ik even aan de site. Sven is nog even de rest van de boodschappen doen. En ja, dan is het klaar voor vandaag. Dan is het mooi geweest. Niels zit inmiddels te slapen, dus nu kan ik even knallen aan de site. En toen was ik helemaal vergeten naar de schoonheidsspecialist te gaan. Ik had om 2 uur een afspraak. Ik werd om 2:10 gebeld. Ja, wat mooi lieverd. Dankjewel. Ik werd om 2:10 gebeld waar ik bleef. Oeps. Maar goed, zoals je kunt zien zijn mijn wenkbrauwen gedaan. Helemaal blij er weer mee. Mijn schoonheidsspecialist, ja, die is ook leuk. Mijn schoonheidsspecialist gaat nu met zwangerschapsverlof. Oh. En, maar goed, ze heeft een goede vervangster. Want die heeft ook mijn wenkbrauw gedaan toen zij op vakantie was. En dat was een vrij cruciale, want het was voor mijn bruiloft. Dus het gaat helemaal goed komen. Maar dit is het nu. Ik heb ze alleen laten verven en niet laten epileren of zo. DJ Niels in de house. En ik ga Niels even op bed leggen, want... Ja! Dankjewel. Want hij is heel moe en we krijgen zo nog bezoek. Dus. Maar mijn wenkbrauw zit er in ieder geval weer on fleek. Het is inmiddels alweer een heel stuk later. En die vriend van Sven die is er nog. En we hebben eigenlijk de hele tijd... voor hen lopen zoeken naar hotelovernachting, omdat ze een wielren ding gaan doen. Ja, ik ben altijd wel goed in dat soort dingen vinden en zo. Dus dat liet Sven vrolijk aan mij. Maar nu is het, even kijken, 9:50. En nu wil ik gewoon wel even een momentje voor mezelf. Dus ik ben nu op de slaapkamer en ik ga nu even tv kijken. En dan zie ik jullie morgen weer. Goedemorgen allemaal, het is zaterdag. En het is wit buiten. Nou ja, wit. Het heeft wel dus soort van gesneeuwd vannacht. En ja, dat geeft altijd wel een heel romantisch beeld. Maar ik weet nu al, dat wordt dus glad als ik naar de Zumba moet fietsen. Ze raden ook überhaupt aan om niet naar buiten te gaan.
en zo. Nou, we gaan lekker naar het Nijntje-museum. Maar volgens mij trekt het hier wel weer redelijk snel weg, had ik begrepen. Maar hij zit in een knot, want dat is altijd een vrijdag op zaterdag. Is het, zeg maar, vrijdag is echt wel mijn laatste dag. En dan ben ik blij dat ik het dan zaterdag na de Zumba kan wassen. Nou, gisteren was heel gezellig. Ik heb niet echt heel veel gefilmd, behalve een beetje van de taart. En Niels nog een heel leuk cadeautje gekregen. Waar is het heen? Het is dit, de Toetoet Auto's lanceerbaan van VTEC. Superleuk, nog voor zijn eerste verjaardag. Even laten zien. Oh, het is hier nog een beetje donker. Ik weet niet of je het een beetje kan zien, maar dit is een auto en dan kan je dan zo piew zo wegschieten hiermee. Dus ja, nou ja, de dag kan beginnen. Niels was redelijk vroeg, te vroeg wakker. En is eigenlijk nog moe, maar kan niet meer slapen. Dus ja, heerlijk die tandjes hoor. Inmiddels sport en wel loop ik nu buiten door de sneeuw. Het is best wel glad. Daar zijn ze Niels. Het is best wel glad. En aangezien we vandaag naar het Nijntje Museum gaan. Ja, de fiets dat kan gewoon nu niet met Niels. Het is echt. Sommige delen zijn echt spiegelglad. Ja, dat is niet handig. Dus we gaan lopen. Dus ik heb me echt super snel gedoucht. Haar gewassen, haar gefeund. Omgekleed, opgemaakt. En nu gaan we naar het Nijntje Museum, maar dan lopend. Dat doe je er iets langer over, maar kan ook prima. We lopen op zich wel vaker die kant op. Alleen, ja, we moeten wel een beetje tempo maken. Oh, Sven, die gaat heel intelligent doen. Nee, geef het ook maar hier aan, dan krijg je alleen maar hele koude handjes. Nou, Niels zit lekker in de wagen, onder zijn opa-dekentje. Hop, hop. Nou, we zijn er hoor. We zijn nog niet eens binnen en Niels vindt het al fantastisch. Niels vindt het helemaal fantastisch. Hij zit nu, bestuurt hij een bus. Maar hij vindt het echt helemaal leuk. Echt heel schattig. De dierentuin het meest fantastische. Oh, het varkentje. Wij zijn weer thuis van het Nijntje Museum. Het was heel leuk. Niels vond het echt prachtig. Ik denk dat de dierentuin zijn favoriet was. Hij was zo moe dat hij in de wagen in slaap viel. En het gebeurt echt zelden. Waardoor hij wel weer wakker werd toen we hem wilden overhevelen naar zijn bedje. Maar goed, hij ligt nu weer te slapen. Dus nu gaan we even lunchen. Het is inmiddels 2:30. Dus het was iets langer dan gepland. Maar ja, hij vond het zo leuk en had het naar zijn zin. Dus ja, het was leuk. En nu gaan we chillen. Oh, het is heel donker. Het is inmiddels 5:30. En Sven en ik zijn allebei... Zo, iets meer licht. Het is inmiddels 5:30. En Sven en ik zijn allebei op de bank in slaap gevallen. Niels zegt ook te slapen. Nou, dit gebeurt mij dus echt. Sven valt nog wel eens in slaap of zo. Maar ik val echt nooit op de bank in slaap. Ik denk dat de laatste keer is geweest tijdens mijn zwangerschapsverlof. Of misschien zelfs tijdens mijn zwangerschap. Geen idee wat happened. Ik was gewoon echt zo moe ineens. Ik weet het niet. Ik zat mijn vlog te bewerken. Of eigenlijk niet een vlog, maar een filmpje. Nou goed, daar ga ik nu gewoon mee verder. Maar ik weet, ineens werd ik zo moe. Ik dacht, nou, ik ga gewoon eventjes een konijnenpak aangetrokken. Ik dacht, ik ga toch even liggen of zo. Ik weet het niet. En toen ik wakker werd, toen zag ik dat Sven bij me was komen liggen. Want die vond het er blijkbaar erg comfortabel uitzien. Maar Niels ligt dus ook serieus al lang te slapen. Ja, die moest eigenlijk vanmiddag al lang slapen. Maar dat, als enthousiasme lukte dat niet. Ik ga zo lekker mijn make-up eraf halen. En nou ja, we gaan helemaal niks meer doen vanavond. Wie is de mol kijken? Yes, we hebben de
app gedownload. En we hebben ook een groepje nu. Dus ik heb nu net mijn punten ingezet. En we hebben een groepje met Franse familie, zeg maar, dat we allemaal in de app zitten. Maar je moet nu al je punten doen. En dat is op zich heel leuk. Alleen, ik heb nog echt geen idee. De meeste ken ik wel die meedoen. Maar ja, ik heb er nog helemaal geen gevoel bij, zeg maar. Maar goed. Ik zal nog even één dingetje laten zien waar ik mee bezig was vandaag. Omdat ik vanaf maandag weer lactosevrij ga eten. En ik heb uit de Delicious die Ella. Gaan we van alles koken. Maar ik heb dus nu dit gemaakt. De fudge van amandelpasta. Die ligt dus nu in de vriezer. Daar ga ik straks blokjes van maken. Dus dat ga ik straks nog even doen. En verder... En verder lekker niks. Dus het kan zomaar zijn dat dit het was voor vandaag. En dat jullie me morgen weer zien. Maar misschien dat ik ook nog even terugkom. Maar dat weet ik nog niet. Ik wil het niet op de opmaak, want dit is de dressing. Maar die gaat zo meteen op deze salade. En hier een hamburger. En frietjes. En Niels zit er ook bij. Ja, zaterdag voor de tv eten, Niels. Niet gek worden. Ik ben net even heerlijk in bad geweest. En ondertussen heb ik de Gracia gelezen. Ik heb mijn gezicht gescrubt met deze scrub. En daarna heb ik een maskertje gedaan. Deze, het L'Oreal Pure Clay Mask. En dit is de, even kijken. Dit is in ieder geval de rode variant. Met 3 pure kleien en rood oogextract. Super lekker. En nu zie ik er zeg maar zo uit. Ik krijg het altijd... Ik had een heel rood hoofd van de warmte in bad. Maar mijn huid is echt heel zacht. Ik heb trouwens een handenkommer. Dus ik ga nu lekker cremmetjes smeren. En dan wies de mol. Goedemorgen. Het is vandaag zondag. En de laatste dag van mijn vakantie. Dat is dan toch wel weer jammer. En ik heb eigenlijk niet echt het gevoel dat ik vakantie heb gehad. Maar goed. Ik ben wel een beetje gaar. Want we sliepen niet zo heel vroeg. En Niels was wel weer heel vroeg wakker. Dus dat lag niet zozeer aan Niels, wel dat hij vroeg wakker was, maar ging dat hij ze laat slapen. Maar goed, dat maakt niet uit. Ik zou nu het felle licht ook heel fijn. Vandaag gaan we eigenlijk niet zoveel doen. Misschien dat mijn moeder nog eventjes komt, zodat wij allebei nog even kunnen werken. En dan gaan we gewoon even in een cafeetje werken of zo. Maar goed, misschien ook niet. Ik wilde misschien nog even gaan sporten. Maar het ziet er wel vrij glad uit buiten en heb ik eigenlijk niet zoveel kracht voor. Dus misschien dat ik gewoon even thuis ga sporten of zo. I don't know. Niels zit lekker watermeloen te eten. Dat is misschien nog wel een goede tip. Wat ik dan doe is ik koop zo'n met van die gesneden blokjes watermeloen. En dan verdeel ik dat gewoon in een aantal potjes en doe ik in de vriezer. En dan heb je snel... Weer eens wat anders fruit, zeg maar. Want ja, meestal is het toch bananen, appels, peren, kiwis. Ja, een watermeloen. Je koopt niet zo snel als een hele watermeloen. Maar dan koop ik gewoon zo'n klein pakje. En dat verdeel ik dan een aantal porties. En doe ik in de vriezer. En dan. Ja, dan is het smullen. Ik vind het heel lekker. Ik ben inmiddels opgemaakt. Ik heb eventjes een chill outfit aan. Ik ga straks nog wel even gewoon aankleden. Want dan gaan we even naar buiten. Maar voor nu even in de. Chill outfit, want het is tenslotte zondag. Niels had nog een poepluid onder zijn oksels, dus die is al onder de douche geweest. En die vindt dat heel lekker, die wilde niet eens onder vandaan. Ik had net een was ingegooid en nu kan ik alsnog nog een was gaan draaien. Sven zit even match of the day te kijken. Zo, ik heb even de fudge uit de vriezer gehaald. Nou, het zou ook de inhoud van Niels' luier kunnen zijn, maar het is goed hard geworden, dus ik ga het nu in stukjes snijden en dan inpakken. Zo, dit is het. Ik heb de helft van het recept gedaan, dat lijkt me voor nu wel even genoeg. En dit heb ik nog over, dus ga ik even proeven.
Ik weet niet of het al genoeg afgekoeld is. Afgekoeld, opgewarmd. Ik kan er niet mee praten. Maar heel goed. Smaakt heel lekker. Eigenlijk. Tjew. Dat is altijd weer een opluchting. Want soms denk je... Ik weet niet of dit wat gaat worden. Maar dit is lekker. Dus ik ga alles in de vriezer leggen. En dan heb je een soort van gezond snackje. Nou, de heren hebben het ook geproefd. En die vinden het ook lekker. Vooral Niels. Die gaat er helemaal van lachen. Die vindt het heerlijk. Dus geslaagd. Kuikentjes, of dat zijn de kuikentjes, die kunnen nog niet. Die zeggen piep, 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 maar wat zegt de kip? Tok, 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 tok. Tok, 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 tok. Ja, en het paardje. Zo, Sven en ik gaan eventjes een bakkie doen in de buurt. En dan kunnen we even rustig werken. En mama is bij Niels. Ja, we zitten even te werken en ik heb een warme chocomel. Met slagroom. Oh, ik was net even met Sven drinken en even allebei aan ons werk zitten. Zonder de kleine man. Dus het was heel, heel relaxed. Eventjes lekker vooruit gewerkt. En nu zijn we weer terug bij Niels en oma. Dus nu ga ik lekker chillen. En dat was het voor deze week. Ik hoop dat jullie weer leuk vonden te zien. Ik wil jullie ontzettend bedanken voor het kijken. Ik zou het fantastisch vinden als je wilt abonneren op mijn YouTube kanaal Blondie Beauty Fashion. Door hier op de bal te klikken. En ja, ik zie jullie volgende week.